She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, oh my, but what do you mean? I am the one who dances on the floor in a round. She said, I am the one who dances on the floor in a round. The scene, then every head turned with eyes of green, and being the one who danced on the floor and around. People always told me to be careful what you do, don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me to be careful you love, careful what you do, because the lie becomes a truth. Don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in their eyes and it works out really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood or be a macho man. You wanna be tough, better do what you can. So beat it, but you wanna be. Showing how funky strong is your fight. It doesn't matter who's strong or right. Just beat it, just beat it, just beat it, just beat it, beat it. Hey pretty baby with the high heels on, you're giving me fever like I never ever known. You're just a product of loveliness. I would like the groove of your walk, your talk, your dress. I feel your fever from miles around. I pick you up in my car and we'll paint the town. Just kiss me, baby, and tell me twice that you're the one for me. The way you're making me feel, the way you're making me feel. You really turn me on. You really turn me on. You knock me off of my feet. You knock me off of my feet now. Gone. It's close to midnight. Something evil's lurking from the dark. Under the moonlight, see inside it almost of your heart. You try to scream, but I would take the sound before you make it. You start to freeze, and so it looks right between your eyes. Dames en heren, Evi, Doris en Josse! En Bas? Ja, Josse en, Josse en Doris zitten weer bij ons. Ja. Welkom. Ja, de laptop staat weer hier op schoot. Oh ja, de laptop staat weer op onze schoot. Waarom die dus bij ons op schoot zit, is dat we weer live zijn op Facebook. Hallo Facebook-kijkers. Nou, Josse, de medley die jullie hebben gespeeld... Hoe hebben jullie die in elkaar gezet? Nou, eigenlijk gewoon... de akkoordenschema heb ik van YouTube afgehaald. En daar heb ik gewoon vier nummers onder gezet die hun leuk vonden om te zingen. Ja, dat was het eigenlijk. Ja. Niet veel anders. En wat vind je nou eigenlijk nog leuker
met je zus spelen of liever met je vriendin? Ja, het is al wel heel leuk, want deze is totaal iets anders dan wij met de band hebben gedaan. Daar zat wat meer pit in, dat vind ik ook wel leuk om te doen. En deze was wel wat rustiger, maar er zat ja, ook wel wat tempo achter. En ja, het was allebei leuk om te doen, ja. En jij, Doris, wat vind jij nou leuker? Met je broertjes optreden of toch liever met je vriendje? Ja, precies hetzelfde. Eigenlijk. Een band is heel anders. Ja, dit is de eerste keer dat wij samen spelen. Dus ja. Ja, maar maakt echt niet uit. Doris, ik heb van velen gehoord dat ze heel graag willen dat jij met de voice meedoet. Maar zou je dat zelf ook ooit willen? Ooit wel. Maar ja, ik weet nog niet wanneer. Maar. Ja, misschien ooit dan in de toekomst, hè, want de stem heb je zeker. Dank je.